Kist u dat vers kijken op pyjama dij? Wist u dat nog? Want dit is het Tomke-boekje. En maar zo even zien. Hier staat pyjama dij. Ik houd mijn pyjama joet aan, zei Cornelia. En ik wil net werkje. Ik heb net, roept Tomke. Ha, best, lachte Cornelia. Die houden joet een pyjama dij. Die doen alleen maar leuke dingen. Ja, speeltjes en filmpjes zien, roept Tomke. Ik houd mijn nieuwe pyjama de hele dag om. Leuk hè, Ronke? Maar, zei Ronke, ik vind het net leuk, want ik heb geen pyjama. Ik weet wat betekent Tomke. Daarom is mijn pyjama broek wel aan haar. Joepie! Ja, dat pyjama broek, jongen. Maar de pyjama broek is Ronke viezen te grut. Cornelia biedt er een sjaal omheen en rolt de piepen op. Ronke en Tomke springen door de kamer. Tomke in zijn pyjamajasje en Ronke in Tomke zijn pyjamabroek. Hé, ze worden er wurg van. Kom maar bij mij op een bank, zei Cornelia. Even uit de resten van de pyjama-gymnastiek. Tomke werd koud in zijn onderbroek. En mij de blede skonkjes. Ik wil mijn broek weer aan, zei er. Nee, ik wil hem aanhouden, roept Tomke. Ronke. Cornelia zucht. Dan moet ik dags maar om het werk. Tomke en Ronke zitten lekker op de bank onder een tekkentje. Ze sjungen naar een grappig filmpje. Cornelia zit erop te naaien. Ze maakt een pyjama van Ronke. Als de pyjama klaar is, loopt Ronke hem gauw aan. Blied doen ze er met Tomke door de kamer. Pyjamadij, roepen ze. En dan badje ze in de pyjama. Ze eten in de pyjama. En als het jong wordt, sliepen ze allebei heerlijk in de pyjama. Tja, je zit een code. Die kan tante dan een foto van mij. Ze scannen, heet dat. En dan kun je erop drukken. En dan komt ze bij het filmpje van Pyjamadij. Kist het versje nog op? En de tekst zie ik nog in. Pyjamadij. Dan komt Sanne bij de clip. Want op mij, dat mij op pyjamadij. Joet hadden wij pyjamadij. Lekker eten. Oh, al je popcorn in de molen. Zaken. Troot er wel je popcorn in de molen. Maar eentje, en net een hele hand vol, hè? Kersengevecht. Kersentje, hoor. Ik wil het echt. Wil je aan een kersengevecht? Pak die kersen maar. Als je een kersen in bedje liggen, pak die kersen maar. Ik heb net volle kersen. Ik ga hier een kersen. Pak je niet een kersen? Nee. Doe een kersengevecht. In de pyjama. Krijg je die? Dat mij op pyjama. En die en boekjes, hè, Kurt? Tonk. Pyjamadij.